Sa. Eerst maar een bakje koffie en ik ben echt nog een eerste. We hadden al een week hield iets wat struners s'nachts hier. Lezen blikjes Red Bull, scalpen tussen het voer. Zeg ze mij Hilda of zo is het? Mij Hilda. Ja, maar heid. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is weer tijd van werk en squallen en peuter. Jelkes krijgt al een werk in. Ik ben de tassen aan het kleerziekje. Die van zaken is al weer. Gymtas, squallentas. Even checken dat alles compleet is. Ieder had tas met een extra set kleren. En ik een eigen tas nog even van. Van jou op de planning. Zaken gaat naar squallen. Ieder naar de peuter. En ik zal even naar de omroep. Ik ga wat vergaderingen en wat oorlezen. Dus dat. En voor de rest zal ik jou nog even, denk ik, even op de gitaar pingelen. Want morgen mag ik bij een putte opvang, mag ik tomkeveskes, jongen. Chitsveskes. Dus dan neem ik dat altijd van tevoren even terug en alles in mijn kleerziekje. En voor de rest zullen we wat de dag jou brengt. En ik ger een heel iets vanken. Oh, het is Hilda Mare. Goedemorgen. Ik dacht dat ze een beetje goelen moesten, Jerk, of nou niet meer. Wie zaken de mensen die? Ja, die er weg mensen kan pakken? Zie je hoe trampoline is? Oeh ja, nee, dat had zaken wel een beetje gelijk. En dan is het heel weer te zakken. Ik is wel met zaken bouwen, toch? Ja, mijn bal. Ja. Check, is wel met zaken bouwen. Ja. Maar ik denk er weer aan. Gringo in de hoes, ja, dat mij wel, maar Poes vindt er niks aan in de hoes. Die wil het dan naar school. Ja, het mij best, maar hij vindt er niks aan. Dat is Gringo. Gringo, uw Poes, die is het allerliefst gewoon lekker boeken. Ik vind het allerleukst. En die had een mooi lieds hoeske onder de carport. Die kroept. Hallo. Hallo. Heel zonder kroepje, gewoon een kroepje even trots en gort zien en dan is het klaar. Ja, hij wordt wel oud. Je kan haast net met hem heen komen. Hij zal aan zijn oortrapje meidje. Want hij mag nou 2 keer springen. Maar dat lukt net heel goed meer. Dus hij gaat aan zijn trapje helemaal. Hij kan gewoon rustig. Ja, klopt. Ja, dat kan niet. Want hij wordt aardig oud al, Poes, hè? Die is al 15 bijna. Ja, 15. Oh, nee, ja. Ja, hij is bijna 15. Ja, het scheelt net zo vol. Ik heb wel een feestje. Feestje. Ik ben al heel feestjes op het Want die ben meer gekomen. Oh, maar je maar eens even zien wat hier in hem kregen. Waar ga ik die deel zetten? Oh, die staat hier achter het kaartje van Sverre. Laat je maar eens even zien wat je hem voor uitnodiging kregen hier. Van je borfamke. Feestje. Ja? Famke. Famke. Fjouwer. Ach, hier. Even nou, feestje. Famke. wordt fjouwer hier. Kom sto ek. Dongersje. Oh, hier wordt 12 oktober van Beetje stikken, hè? Het is een vrolijkfeestje. En Doma is Beetje stikken. cool. En we hebben een mooie jurk voor Ilde besteld. En ik ga een Christophe en een Olaf pakje voor je vindt. Dus ik hoop. Doe vindt Olaf het leukste? Tol hoeveel ben? Dat is na je weekend. Oh, maar staat al hel, ja? Die heeft erop. Dus je hebt hier een feestje van Famke, hè? Een uitnodiging. Wat is er? Helemaal niks, schat. Of was hem dragen? Nou, hel hem er maar aan. Mij wel. Het is die kaartjes. Toen dragen was met dragen. Eigenlijk. Tongersdij. Tongersdij, ja. Dus je hebt nog... Sa. Sa, die er al. Tong. Lekker leuk. Oh, was het, hoe is het om te googlen? Kan niks los, ja. Als toen dragen was, moest hem dragen. Nou, moet het er weer op, denk. Zij er echt wel mooi, oh, liefie. Hey, de zaken zien hem haar? Ja, krijgt zaken die. En dan plakken we hem toch weer op een nijpapier. Okay? Maar wat doen we dan? Dan knipt hem zo'n mooi papier uit en dan plakken we hem er weer op. Zullen we dat doen? Hoe is het net op de goalskat? Er is niks aan de lang. Oh, niks aan de Dat net leuk. Het is een beetje verdrietig. Maar het is niet echt wel, hè? Ik hoor het. Maar we naaien, meidje? Ja? Ik heb nog gekrakt. Ja, ik heb nog gekrakt. Jullie maar En dan gaan we de naai, de squatjes aan en die jas aan en dan geven we naar squallen en naar werk. Mensen hebben een nee kaartje voor die meidje. Komt ze naast me zitten of nee? Oh. Voor mij is het ongeveer zagrut, denk ik. Dat tante Ilse dat zelf bedacht had. Ja. Strekje in kripper? Ja. Best. Met mammy in krip stoeien. Wat is dit? Dit is voor zaken. Zullen we die heel witten? Of zullen we aan het vaststeken? Zo, ik kies oor het randje knippen. Doe maar. Wat nou, Sjaak? Yes! Wat is er? Ga naar boven. Skers de bal naar boven. En dan loopt hij
Nou, die lijkt naar beneden. Het is hier een krijg voetbalveld heen. Tja. En nou ja. Oké, ik ga eens zien. Perfect toch? Ja, maar een beetje salet. Dat doen we. Oh nee. En er niks kan je met maar tussen. Die meest gewoon lekker zelf knippen. Nou, lim erop. Ik ga naar school. Ja, bijwerk. Oh ja. Jas gewoon. Tassen. En gymtas. Ja, dag. Hoe moet je zwaaien? Jazeker. Een beetje richting. Nou, hé. Is hij weer heel? Gaan we hem weer maken? Is nou weer blierd? Ja, dat is allemaal weer eventjes. Doei, Leeuwen! Nou, ik zet de bril even oprennen en dan gaan we aan die kant op. Ik zou zitten, via het net te abonneren en te liken en ik ben benieuwd bij mij. Nou, maar is toch even zien. Gaat zij? Ik heb direct dicht. Lijkt het mijn boekje nou, hé. Tja, ik is die nog dicht, maar hij is een boekje. Ja. Is het een boekje maken? Lekker. Hilda, ze hebben dat vanmiddag, nou, maar nou niet juf. Lees me maar mooi lezen. Maar als je het squallen bij komt, gaan we verder. Lees me je mooi lezen. Skerre kan je wel blijven. En die, zo, gaan we vanmiddag verder. Goed zo. Wat zaken kunt zwaaien? Ja. Oh, kom snel. Ja, daar is er al. Bal. Mag ik die pakken? Een bal. Ik pak hem. Die jongen ken ik net zonder bal. Hè? Even zien, welke zou er gaan willen? Nee, ik denk een voetbal, denk ik. Laten die nog maar. Of zou er deze bal? Ik heb hem net verstandig. Oh, hier is door. Die zachte bal of een voetbal? Ja. Alsjeblieft, ho. Doei. Hoe doet er dat dan nou? 2 tassen en een bal. Nou, als je maar in je hand kunt er fietsen. Dat is knap. Doei, Shaggy. Doe je kassen op de fiets? We gaan naar de fiets. Nee, met mijn hele auto. Dus we gaan in de auto. Doei, zaken. Zie je er net zwaaien, hè? De hand van... Oh, een blinder. Ja, oké. Kijk hier. Nou, de bandjes had ik drop bij squallen. Ze zijn er beide zin in. Zaken die weer natuurlijk al wat eerder als u, maar daar heb ik naar zwaait. Ieder die zit naar de peuter. Dus ik zal op naar het werk. Ik ga naar de omroep. Omroep Friesland. Eerst maar een bakje koffie en ik ben echt nog eerst zitten. Nou, maar ik ben in de krant. Zo. Koffie. Nou, de horen ze zo wel komen. Maar we hebben zien, ook een mooi scootje zo. Ja. Cool, hè? Koffie. Nou, alweer klaar. We houden het onder oren gewoon over het Christfeest. Ik zit natuurlijk in de personeelscommissie en we gaan nog een speciale commissie van het Christfeest. Nou, en dat belooft een heel leuk feestje te worden. En Sox is correct wat van mij, dat organiseren. Dus ja, lekker leuk. Ik zal op naar Broeksterwaard even de beestjes doen en even een bakje koffie scoren. Nou, zullen we eens even zien hoe het veegelt. En nog wat extra checken, want we hadden al een week hield iets wat struners s'nachts hier. Laserblikjes Red Bull, scalpen tussen het voer. En het slimste, we hier op Snijn op Manje. Snijn op Manje is de hikke van de knieën loshellen. En we hebben alle knieën kwijt. We gaan over in je vong. Maar dat is natuurlijk wel heel sneu. Meestal maar gewoon van de zijn spul afblijven. Dus het viel net lekker. Hi jongens. Lekkers van je. Dus ja, we zijn lekker als met er maar een kamer heen. Maar het is toch net best dat het zo mat. Dus ja. We gaan dus weer in van de traaien knieën vong. En ik hoop dat we die oren 2 nog weer vinden. Dus Strunie en de Wolm, ik ga zo zien. Maar ja, die vangt natuurlijk nooit bij. Dus wie vangen ze maar een ren. Nou, helaas zit er nog net weer een naaien in. Maar ja, dan denk ik van blauw van ons je spul af. Vind ik echt helemaal net leuk. En gewoon het idee dat je s'nachts gewoon omstruinen is net leuk. Dus ja, we zijn misschien toch maar een cameraatje ophangen. Het is net ons. Ja, zie je wat, denk ik? Ik haal lekker grieten van je hem. Maar je moet eens even zien wat ik voor lekkers heb. Tja. Dat dacht ik. Hoe stek je hem? Nee, het is van die camera. Nee, doe hasteling. Ja, kom doe je maar. Kom maar. Alsjeblieft, lekker eten. Ja, we hadden dus altijd zandslotje erop. Santes. Maar ik zei, maar we toch maar echt een echt slotje erop hadden. Dat ze er echt, dat ze er net in komen kennen. Maar het is wel een beetje sneu. Maar jongens, ik bloei nog even, want we hadden een fikse bui. Dus ik
Ik struin nog even de beestjes om. Lekker jongens! Oh, nom. Ben we thuis? Hé vriend. Ach jongen. Nee, toe. Ah, mijn fiets. Glas. Ja, dat was kroepen, maar doe best. Ja, het krijgt Boetenwest. En hij wil het even stoeien. Ik kijk. Maar net dat er wierd is. Maar ja, dat snapt hij hoe net, hè? Jongen, maar ik ben nog verklaaien, hé. Liet ze doorrak. Nou, stoei maar even. En dat heb ik geleerd. Oh, is het een lekker koekje? Nou zijn we die kleed, krijg je een koekje. Ja, zullen we doen? Blijf. Oh, wie is hier al? Ja. Kleed, zei ik toch? Moet op die kleed zitten. Oh, een brave hoen. Lekkere koekjes voor die. Nou, en dan zal ik me even omklaaien en trui in de wask. Oepsie, eigenlijk mijn eigen schuld. Ik ben altijd zo enthousiast om zich. Nou ja, dan werd hij natuurlijk ook nog extra enthousiast. En ja, hier komt... Wie is er weg? Hier komt Craig Boetenwij. En het is natuurlijk kakwaar, dus dat weet hij hoe net. Zo, met de mensen net van geel naar blauw. Nou, en ik zal nou even, want Ilde is nog even naar de peuterzaak en squallen. Dus ik ga de hand nog correct en vrij. Ik zal even een slagmaatje met het schreeuwen van het boek. Want ja, zoals ik verteld heb, het zou een prentenboek worden. Maar je weet, ik ben bij Lieder West en nou, we hadden het even heel goed erop praat. En ja, we gaan toch een beetje meer voor een leesboek. Maar wel met al je printjes erin. Dus een beetje ja, tussen een groot leesboek in en een prentenboek in. En ja, dat jouw me heel volle vrijheid om nog meer verhaal kwijt te kennen. Dat viel toch wel heel lekker. Maar dat betekent ook dat ik nog volle meer verhaal opschreeuwen moet, zeg maar. Dus daar had ik nog wel even wat tijd van nodig. Dus lekker leven. Dus daar is ik even een grote slag met dwan. Ik heb van de week al 2 keer eerder even dwan geweest. En na je week had ik mezelf 3 dagen voortpland. Ja jongens, je hebt het goed, want het is al heel leuk even tussen daar een oerke. Maar dan kom je net echt in die focus, zeg maar. Dus ik zal na je week 3 dagen vlot. En dan pas Beppe Klaasje een dag op, Beppe Sjoukje pas een dag op en Jelke, die is gewoon een dag op sneur, dus dat thuis. Dus ik zei, dat mat maar even. Dan kijk ik even echt in het verhaal komen een hele slag dwan. Want anders dan wordt het heel correct even en dan best er weer heel nul uit. Vind ik dat wel heel lastig, 3 dagen voort van de band. En van Jelke natuurlijk. Maar het is misschien wel eens even goed voor mij. Even tot mezelf komen en even echt lekker in de focus van het boek schreeuwen. Want ik vind het wel echt machtig mooi werk om te doen. Maar dan wil ik echt mijn best en alles wat erin zit eruit halen, zeg maar. Dus ja, dat. Ik zal even ondertypen en dan als nog krijg ik hem op een gitaar pingelen. Want zoals ik je hem al vertelde, morgen ben ik uitgenodigd om vat te lezen, bij de valleesweken. En ja, de vreemd zat ik een versjes jong, want natuurlijk wil ik dat. Maar dan neem ik dat altijd van tevoren nog correct even stroom. Dus ja, ik zal aan de slag. Om het laatst. En het is alweer tijd om uw lietse klitsenpiekje op te halen uit squallen. Dus ik zal op naar de basisschool om Ilde op te halen. Dus je bent in het speellokaal geweest? Ja. Wat gaan we dingen daar dan? Voetbal? Voetbal. Oh, hij moet voetbal geweest? Mijn voetbal. Oh, voetbal. Met verstier voetbal. Zit er wat in? Mijn man zingt. Oh, zal ik die pakken? Maar waar haast al je boaten, Joet? Liz. Mijn Niels? Ach, tuurlijk. Hoe heet mijn Niels? Goed. Ja. Dus je hem hier met de hoepelboat in het speellokaal? Ja. Leuk man. Dat mocht net. Oh, waarom mocht het net dan? Juf zei dat mocht net. Oh, dat is een beetje boefje. Ja. Nou, wat verrassend. En mocht je hem wel met de balbadje dan? Ja. Oh, dan is dat ook die in? Ja. Oh, leuk. Maar wees maar even eten, denk ik. Ja. Yep. Oeh, en wees het met hem had. Lekkere broodjes. Maar toen even zien wat voor lekkers met me in de oven dingen had. Wat heet je lekker? Tja. Is die wel lekker? Nee? Nou, dan maakt mem zal je maar op eten van hij. Hoe ze een lekkere cracker hebben, zeg. Ja? Maar ja, weer. Doen we dat. Ik was zo... Ja, als je maar die drukken, dat is hij. Die, druk daar maar op. Ja, en dan druk je op die. Luidspreker. Dat is maar even hier, dat hij ik ook niet. Zeg je mij heel duw, zei je dan? Mijn Hilda. Ja, mijn huid. Zeesters. Eet het toch? Ja. Eet de heid, zei je? Etenheid. Oké, nou, ik kom eraan. Zijn wel lekkere broodjes.
Lekkere broodjes. Oeh, ben benieuwd. Dit is mijn oortzak. Otsa. Tot zo, love you. Sjen, ook eens op een reden knap drukken. Druk maar op een reden. Doei. Doei. Nou, tada! Komt eraan. Zullen we pandjes klassiekje? Hier. Pandjes naar waar en bekertjes. Nou, blijf ik helpen. Wat ik doe. Wat ziekest? Een toverstaaf. Oh jee, en nou dan? Wat ben ik nou aan het kijken? Ja, dat had ik niet te pakken. Hildo is zo'n toveren. Dus zullen we ons nou eens even toveren dat we eten gaan, hè? Tita, tover. Dan tover ik die. Dan tover ik, dan zeg ik... Hocus pocus pilatus pas. Ik wou dat Hildo een hoedje was. En hoe doet ze dan? Melk. Oh, maar dan was het like woef woef, zei ze toch? Nee. Oh, nog maar wie mem. Hocus pocus pilatus pas. Ik woer dat memmen. Kikker was. Kwaak, kwaak, kwaak. Ik woer dat Hildo een kikker was. Kwik, kwik. Goed zo. Nou, we gaan eerst eten, meid. Lekker eten, alweer. Nou, en dit vanke hier. Je sliepen niet zin, hè? Net sliepen? Nee. En ook kreeg ik een berichtje op mijn telefoon. Wat wie er binnenkwam. Wat hel je weer op? Elsa. Ja. Een Elsa-jurk en een Anna-jurk, hè? Mem hier bevindt het. Hier met tweedehands mooie prinsesjurkjes op een kop tikken. Want die gaan ze natuurlijk binnen kwart een feestje. Een Frozen feestje, hè? Ja. Ja, man. Wat ben je vandaag? Ja, we hadden een Frozen feestje, dus dan mag ik je Frozen klingen. Dus ik hier even, nou ja, op Vintage, dan van Pearson naar je wat. Want als je dat Nike heb je mat, dan ben je vermogen kwijt. En wist, nou koop ik draaien van de prijs van Ian eigenlijk heb je, dus dat is wel heel leuk. Want, ja, sure, let maar eens even, want we hadden een Frozen feestje, hè. Ja, klopt. En dan laten we je maar eens even zien hoe het zit. Ja? Deze. Waar dit? Anna? Dan gaan we eens even zien, dit is toch prachtig. Dit is echt een Anna? Elsa pakje. Elsa jurk. Welke moest deze passen? Elsa. Dacht ik al. Mooi. En dan heb ik nog een vlekje spul. Een shit. Ik vind dit mooi. Mooie schoentjes, hè? En nog een toverstak. Ja, ik heb een toverstok. Lange vlecht. Is dat een kroontje op of net? Kom hier, let me even. Oh. Draai eens een rondje. Wauw, wat is mooi. Heel mooi. Oh. Was die eerst aan of was die echt nog passen? Maar die hebben eens even zien. Dan gaan we hem aan. Die is wel een beetje lang nog, hè? Misschien ik ken die nog vast, denk ik. Draai eens een rondje. Je kan net echt goed die stappen. Dat maakt mij misschien een beetje kwad. Maar draai eens een rondje. Die is wel heel mooi. Maar we de green ook nu passen? Misschien is die wat kwatter. Oh, die past wel, hè? Stap eens een stukje. Oh, en draai eens een rondje. Dit is wel een hele mooie donsjurk, hè? Draai eens een rondje. Wauw. Nou, dan maakt... Ik ken Hildo die wel al. Lo is die. Dan hebben we echt een Frozen feestje. Is Els op de fietsen? Oh, schat. Nou, wat mooi net. Ze met me aan een mooi stakjes op ziekje. Hingen we ze mooi op. Ik kan ze nog een beetje uithingen. Het is wel wat knoekeriger worden in de verpakking. Nou, is toen twee hele mooie prinsesjurken erbij. Dat vond ik vroeger zelf extra superleuk. Even klaar. Ik hier een hele grote bak, een kist. Vliegtuig, een straaljager denk ik. Maar ik heb vroeger een hele grote kist met alle verklaringen. Wat is foam? Die helm. Oh, maar hoe ik net op dag. Dus ja, ik vind het nou echt leuk dat Hilde dat dan een beetje op sparing gaat. Zeg maar. Dit, maar het net op een jurk staan. Of stroekel staan. Nou jongens, het wie werd een enerverende dag, een leuke dag. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlag? En klaar. Oh, en een klaai, maar kan je zitten. Klaai. Abonneer je, zet een blauw toverstakje omheen. En via dat het chillen te downloaden op die tablet of telefoon. Want een nieuwe prinsessenvlog.